Het psychiatrisch centrum Suriname, we hadden het net daarover, heeft vanmorgen in samenwerking met het ministerie van Volksgezondheid en de Pan-Amerikaanse gezondheidsorganisatie PAHO het eendaagse suïcidepreventiecongres 2019 georganiseerd. Het congres is gehouden in de Royal Ballroom van Hotel Torarica. De titel van het congres is Op weg naar een werkplan voor zelfmoordpreventie. Het doel was om gezamenlijk met alle belanghebbenden een werkplan te ontwikkelen. Het Nationaal Suïcidepreventie en Interventieplan 2016-2020 werd tijdens het congres als basis gebruikt, zegt Raj Jadnanan Singh, algemeen directeur van het PCS. Met een gemiddelde van rond de 130 personen die op jaarbasis suïcideren in Suriname en de zoveel pogingen daartoe, heeft Suriname een gemiddelde suïcidecijfer dat nog steeds hoger ligt dan het normale gemiddelde. In de presentatie die hierna gaat volgen, zullen dan wel gedetailleerder op worden ingegaan. Als vertegenwoordiger van de geestelijke gezondheidszorg kunnen we zonder meer stellen dat dit gegeven ernstig genoeg is en we op deze voet niet verder willen en wij er alles aan moeten doen om de suïcidegevallen terug te brengen. En dat op zich is heel goed mogelijk. Het moet duidelijk zijn dat geestelijke gezondheidszorg niet losgezien kan worden en niet minder belangrijk is dan de algemene gezondheidszorg. Voorts moeten wij ons ook realiseren dat elk van ons een rol, elk van ons die hier aanwezig is, die uitgenodigd is in dit geheel, een rol te vervullen heeft binnen het kader van een gezonde, dus ook een mentaal gezond Suriname. Volgens de cijfers van de PAHO heeft Suriname in vergelijking met het wereldwijde gemiddelde één van de hoogste aantallen van gevallen van zelfmoord. In vergelijking met het wereldwijde gemiddelde van 16 gevallen per 100.000 inwoners scoort Suriname met 26 gevallen per 100.000 inwoners zeer hoog op zelfmoordincidenten. Volgens Gitadis Gibre, de PAHO-vertegenwoordiger in Suriname, is dit congres een belangrijk initiatief omdat er niet alleen in Paramaribo zelfmoordgevallen voorkomen, maar overal in het land. It is because of identity. It's because of lack of care. Because of our social services. Because of our health services. It is because of our families. It is because of so many issues. It's because about our teachers. It is about students. It has so many faces, suicide, death by suicide. It's not something just hidden from all of us and we just talk about it. It's not number, we're gonna talk about this. It is in the workplace, the individual who may cry out for help, but because of our culture, we may not be able to listen. It is about bullying. It's about social media. What makes it social if we are taking somebody's life through that medium? Alus Gitadis Gibre, de PAHO-vertegenwoordiger in Suriname, hij sprak vanmorgen tijdens het eendaagse suïcidepreventiecongres 2019. Gibre zegt dat zelfmoord vele oorzaken heeft en dat iedereen erop moet letten wat er tegen een ander gezegd wordt.